gaan, maar ook vandaag. Mag ik u vragen om voor al deze mensen 1 minuut stilte in acht te nemen en om samen met mij even tot bezinning te komen. 1 minuut. U mag weer plaatsnemen. Natuurlijk zijn we ook hartstikke blij u hier te hebben vanmiddag. 140 jaar. Nou, geweldig. De man wordt met een applaus binnengehaald. We hebben vanmorgen al heel veel zegen gehad. En ik denk de afgelopen maanden al meer dan genoeg zegen gehad. Maar het is nooit genoeg. स्वागत है 40वां साल लिया है और कोई छोटी बात ना है, वो तो बड़ा बात है। हम लोग तो उम्मीद अभी बहुत छोटे हैं और हम लोग इनके प्रांत में कितनी चीज़ के बदलाव आई, फरांदरी घेर आई, कितनी पुराना चीज़ चला गया और नया आई। और खास करके हम सबको खुशकिस्मत होना चाहिए कि वो पुरखों जो हम सबके पुराने पुरखों लोग जो यहाँ आकर इस डिस्ट्रिक्ट में और मेहनत करके और इस डिस्ट्रिक्ट को ऐसा सुंदर काबिल बनाए हैं कि आज हम सब इतना सुंदर प्रांत में निकेरी प्रांत में अनेक प्रकार के उत्सव भी कर सकेला। और हम जैसे पता है तो कितनी लोगों यहाँ पर आई है और कितनी चला गया है, कितनी के जन्म हुआ है इसी प्रांत में निकेरी में और कितनी मर गया है, मृत्यु हो गया है। Zijn excellentie, meneer minister, eerwaarde burgermoeder en overige naties en aan de hoogwaardigheidsbevreders, ik groet u allen met de vredesgroet. Mogen de vrede en in het bijzonder de zegeningen van de Almachtige op u allen rusten. 140-jarig bestaan Nieuw Nigeria, een historisch moment, een historisch feit voor alle Surinamers. Ik feliciteer van hieruit de totale Nigeriaanse gemeenschap en in het bijzonder ook alle Surinamers met dit historisch feit. De meest behartigen, de meest genadevolle. Alle lof zij Allah, de Heer der werelden, de meest barmhartige, de meest genadevolle, de Heerser van de dag des oordeels. U alleen aanbidden wij en u alleen vragen wij om hulp. Leid ons op het rechte pad, het pad van degenen aan wie u gunsten heeft geschonken, niet van degenen op wie de toren rust en niet van de dwalenden. O Almachtige, u smeken wij voor welvaart en welzijn voor ons geliefde land Suriname en in het bijzonder voor ons reisdistrict Nigeria. Geef ons allen en in het bijzonder de burgermoeder en de overige bestuurders van ons land de kracht en de wijsheid en de macht om ons geliefde district en woonplaats tot bloei te brengen. O Almachtige, laat ons allen altijd blijven inzetten voor een beter Suriname. Amen. Geachte minister van Regionale Ontwikkeling, onze DNA-lid van Nigeria. We hebben in ons midden ook commissarissen, Wanika, Coroni en onze DC. Hoogwaardigheidsbekleders, dames en heren. Ik groet u allen op deze mooie middag. In 10 minuten ga ik natuurlijk de geschiedenis van Nieuw Nigeria niet kunnen doorlopen. Maar als u lang genoeg in de zaal blijft, dan hebben wij vanavond hier een korte documentaire van 17 minuten. Waarop ik nu wel de nadruk wil leggen, is wat men op de Gordenspunt, de Punt en Nieuw Rotterdam heeft moeten meemaken. Kort gezegd, we hadden daar een stad, we hadden een landdrost die het beheer voerde met ingelanden. We hadden een kazerne, een kerk, een bakkerij, officierswoningen, noem maar op.
natuurlijk ook een stijger. En dat alles is begonnen omstreeks 1820. Maar je begrijpt dat toen dat dorpje begon te groeien en veel mensen naar daar begonnen te trekken en daar een woning bouwden, schrok men op een gegeven moment dat de zee dichterbij kwam. En ik ga u nu niet vermoeien met jaartallen, de zee kwam eraan. Dat betekende dat men in dat stadje angstige momenten heeft meegemaakt. Wij kennen de springvloeden, wij kennen de extra hoge vloeden. En we hadden daar mooie woningen. Het was zelfs zo dat plantage-eigenaren die aan de linkeroever hun plantages hadden, zoals de plantage-eigenaar per se, uit de geschriften, archieven kun je halen dat er prachtige woningen daar stonden. Het was daar heel goed voor toeven. Geschiedschrijvers hebben hierover geschreven dat het heel gezond was om op de punt te leven. Heel gezond. Eén ding was er wel, dat je als negatief kon ervaren, dat waren de muskieten. Maar er was een koele zeewind, een gezonde bries en het was echt heel goed om op de punt te wonen. Maar de natuur begon zijn touw te eisen. Het water kwam steeds dichterbij. Men heeft geprobeerd een behoorlijke dijk op te zetten en ik heb er vaak over nagedacht. Waarom heeft mensen best niet gedaan om dat stadje te behouden? Dat stadje dat beschreven staat als een droomstad, met zijn palmbomen en kokosnootbomen, met zijn 10 katoenplantages verderop langs de zee, met zijn mooie schelpwegen. De centrale wegen waren ongeveer 18 meter breed. Wat een luxe! Een schelpweg van enkele kilometers oostwaarts langs de katoenvelden, met daarnaast een gracht waar de bootjes op konden om de plantages te voorzien van de bananen en cassave die aan de linkeroever op de andere plantages werden gedeeld voor voeding voor de mensen die daar werkten. Het was gewoon een schoonheid. Dus soms, vooral vroeger, brandde mijn hart om te lezen dat er bijna niet veel gedaan kon worden. Cato van Roosevelt, een bekende man uit Paramaribo, is hier geweest. Hij heeft een dijk ontworpen. De stukken zijn naar Nederland gestuurd, de kolonisator van toen. Maar men vond het niet nodig om dit mooie stadje te redden, omdat het voor die tijd waarschijnlijk veel zou kosten. Maar had men misschien in de toekomst gedacht, dan zouden wij misschien niet hier zijn, maar dan zouden wij onze stad, de regering toen te duur en men besloot, toen het water dichterbij kwam en men angstigende nachten had. Je moet je voorstellen, de golven van de zee kwamen dichterbij en soms overstromingen, toen besloot men de wijk te verplaatsen iets meer naar het westen, de rivier op de Nieuwe Wijk. Maar je moet je voorstellen wat er toen gebeurde toen de Nieuwe Wijk omstreeks 1871 werd bewoond, huizen werden verplaatst, maar sommige huizen konden niet verplaatst worden. Dan moet je je voorstellen wat men s'avonds hoorde van de branden in de vroegere keukens, de galerijen van gebouwen. Het moet de mensen waarschijnlijk pijn gedaan hebben om dat mooie stadje te verlaten. Maar helaas, het kon niet anders en we kregen een nieuwe wijk. Maar het heeft niet lang geduurd. Binnen enkele jaren begon ook de nieuwe wijk problemen te krijgen. En men heeft er toen niets aan kunnen doen dan maar de beslissing te nemen om de nieuwe wijk te verplaatsen naar Nieuw-Nigeria waar wij dus nu zijn.
waar wij nu mogen zitten. In het in aanbouw zijnde commissariaat, het paleis van de Nigerische geweld. We hebben meerdere paleizen gehad. Op de punt, de Nieuwwijk, Nieuw-Rotterdam. En ik mag ook daarbij vertellen dat toen men het commissariaat de woning van de commissaris verhuisde en ook zijn kantoor naar de Nieuwwijk, zelfs zijn woning, zijn kantoor in 1871 in brand is gestoken door gedetineerden en hij op een gegeven moment ook een commissariaat had. Maar hij heeft toen een andere moeten opzetten. En wat wij op de oude foto's zien van Nieuw-Nigeria is dat gebouw van 1888. Nu is het die opening van dit gebouw. We moeten trots zijn dat wij Nieuw-Nigeria dus toch wel hebben gehad. Het is een visie geweest en we leven prettig in deze stad. We voelen ons veilig in deze stad. De zee bedreigt ons niet meer. Er is ontwikkeling gekomen. We hebben allemaal de zaken meegemaakt, de ouderen onder ons. De jongeren die kunnen daarover lezen. We zijn trots op Nigeria dat wij vandaag 140 jaar nieuw Nigeria mogen vieren. Wat ik vandaag zal vertonen, hedenavond primeur voor ons en voor de mensen thuis avonds op 9 uur via de televisie. Ik heb ook oude foto's van Nigeria in de productie gebracht, zodat je kunt genieten van de oude foto's van de Gouverneurstraat, van de Emma-straat, van de GP Parostraat, van de Voorstraat. Dus ik wil je bemoedigen om toch weer terug te gaan in het verleden, hoe onze mensen die ons misschien zijn voorgegaan, hier in dit mooie stadje hebben mogen vertoeven. Tot slot wil ik u nogmaals feliciteren met deze dag en ik wens u voor de toekomst dat wij even doortastend mogen zijn, volhardend mogen zijn als de anderen die helaas moesten verhuizen. Maar we gezegd, we polderen dit gebied in tussen de plantage Margretenburg en Waterloo. En wij gaan er nog honderden. En ga ik nu aankondigen de minister van Regionale Ontwikkeling, minister Edgar Diekamp, dames en heren. Ik ga ervan afzien hoor, om mijn speech op te lezen. Ik voel me altijd makkelijker wanneer ik uit mijn hart praat. Laat me zeggen dat, misschien ben ik nog niet Nigerianiseerd, maar onderweg, weet je, vroeger die minister van ik heb een minister meegemaakt, 15 jaar geleden zo. Je kunt nagaan wie het is. En wanneer hij op reis ging, en het district, dan moest de DC van dat district hem brengen naar de grens. En dan neemt die andere weer over en dan die andere weer over. Zo ging het. Maar hoe moderniseert dan? Dus we zitten nu in een digitale wereld. Je hebt even van DC, ik ga langs in een district. En ik heb dus de gewoonte wanneer ik naar Nigeria kom, dat ik stop in Saramaka, ik stop in Koroni, voordat ik naar Nigeria kom. En de toevalligheid wil dat ik afgelopen week ook in Nigeria was, 2 dagen. Dus je begrijpt, de week daarop ben ik weer onderweg naar Nigeria. En ik stop vanmiddag weer bij DC Tarnadi. En DC Tarnadi vraagt me, wie dat zou zeggen naar Westen Soeren? Ik dacht, nee, dat is niet verplichting. Maar toen meneer Resti daarover sprak, dan dacht ik, hé, je moet nog beginnen niet realiseren van want, u mag het weten, en ik heb de DC ook beloofd, dat ze me vooral de komende 3 maanden elke maand gaat zien en ik ga elke maand in Nigeria overnachten, want er zijn bepaalde processen die ik
persoonlijk samen met de DC wil coördineren. Ik ga niet ingaan op dat stukje geschiedenis. Meneer Donk heeft het zo mooi verteld. Ik denk dat hij ons op zijn eigen manier uitgenodigd heeft. En ik hou van geschiedenis. Dus ik doe alle moeite om die 17 minuten een documentaire te zien. Maar in elk geval denk ik niet dat er iemand nog is in Suriname die twijfelt aan Nikeri. Nikeri heeft bewezen, wat ook de reden mogen zijn om van de rechteroever naar de linkeroever te komen, dat ze een wezenlijk bijdrage levert aan de ontwikkeling van Suriname. En ik kan u zeggen, ook dat deel van het decentralisatieproces, waar wij als ministerie van Regionale Ontwikkeling leiding aan geven en ook met de DC's nauw samenwerken, zijn we heel erg trots op Nikeri, de manier hoe zaken hier worden aangepakt, maar ook de progressie. Wanneer we zien dat dat stukje zelfstandigheid, andere mensen moeten nu jaloers worden, vooral mijn burgermoeder niet. Deze hangers, ik woon namelijk in Wanica Zuidoost. Maar dat in Nikeri je toch ziet dat een aantal zaken die in andere districten niet geheel tot uiting komen, hier te staan te krijgen. En we zijn, zelfs in Nikeri gaan we verder. We zijn nu hard bezig met een derde bestuurslijn, OEMCP, wat is een vorm van decentralisatie, om die ook gestalte te geven, met andere woorden, bevoegdheden geven aan belanghebbenden, aan mensen van die omgeving zelf. Want wie anders, ik verwijt dat naar Strananto, als Masai Taina zo sampai. Wie anders kan je het best vertellen over oplossingen van uitdagingen die Nikeri dagelijks te maken krijgt? Zijn de Nikerianen zelf. En ook voor alle andere districten. En dat brengt me ook naar wat we hier gezien hebben. De mensen die hier gehuldigd zijn en op hun eigen manier, oplossingen hebben weten aan te dragen. En we moeten het woord niet vergeten, onbaatzuchtig. Want ze hebben het gedaan, niet om vandaag gehuldigd te worden, maar om de mens, de medemens. Ik heb ook mevrouw Isa met die honden, maakte die opmerking aan mijn wederhelft. Van dat is toch prijzenswaardig. Dat er iemand is die ook straathonden gebruikt. En ik denk dat deze voorbeeldfiguren, alhoewel ze niet vaak in de publiciteit treden, dat we toch inspiratie bij hun moeten putten. Om ook dat stukje sociaal leven, als sociaal mens zijn, om dat tot buiten te brengen. Het hoeft verder ook geen betoog hoeveel grote zonen en dochters het district Nikeri heeft voortgebracht. En wat de bijdrage is geweest, niet alleen voor de ontwikkeling van het district Nikeri, maar voor Suriname als geheel en voor de Surinamers. Ik feliciteer u met dit heugelijk feit. En meneer Risti, ik denk niet dat er een andere minister zo trots zou zijn om daadwerkelijk hier na 6 maanden ook te staan en in het paleis van Nikeri de opening te mogen verrichten. We zullen vanuit onze positie alles in het werk stellen. Alle energie die we hebben om waar de hulp nodig is van de andere collega's, met name OW en financiën,
om ons in dit laatste traject, om dit alles te finaliseren, om echt dit als cadeau, ja, na de jaardag te mogen aanbieden aan het Nigeriaans volk. Normaliter zou je denken, meneer Resti, hij trigger me tot mijn pyjama. Een cadeau. Maar je weet, als een hogere persoon zou komen, dan is dat weet dat bij je is een schaduw. Maar helaas. Maar in elk geval, Nigerianen, ik kijk naar meneer Tanadi dan, hij die met puissance komt. Ga zo door. Eén ding is me ook opgevallen in Nigeria, wanneer ik hier ben voor werk, is dat stukje communicatie. Hoe gedebatteerd wordt, hoe met elkaar wordt omgegaan om oplossingen te vinden voor uitdagingen waar wij als Tanaman voor staan. Ik kan u zeggen, ik ga naar alle districten. Het gaat er niet altijd zo aan toe dat we aan tafel kunnen zitten en dat we met elkaar, waar we het niet oneens zijn met elkaar, dat we die zaken op tafel kunnen leggen, van gedachten wisselen en oplossingen vinden. Ga zo door. Ik feliciteer u namens de totale regering en ik wens u heel veel kracht en wijsheid toe. En ik kan u zeggen, meneer Snip, wij staan achter die keer. U hebt lang gezeten. Ik zal ook geen lange speech houden. Maar ik kan niet doorgaan zonder even stil te staan bij het feit dat ondanks we vandaag 140 jaar een heugelijk feit vieren, Unicare 140 jaar, is vanochtend een van onze grote zonen uit het district uit ons midden weggerukt. Hij is geen onbekende, Dr. Anders Bindraban Pandey, politicoloog. En ik denk dat de buiten Nigeria men hem ook kent. Ik wil van hieruit de familie, het gezin van meneer Bindraban Pandey condoleren, heel veel kracht, sterkte toewensen. Mogen de Almachtige met u allen zijn en u leiden. Dank u. Ja, Nigeria, 140 jaar, gefeliciteerd. Het is een heugelijk feit om dit samen met u hier te mogen gedenken. Het is voor mij als districtscommissaris van Nigeria een eer om samen met u hier te zijn. Ik heb een aantal keren die jaren van Nieuw Nigeria in andere hoedanigheden mogen helpen, ondersteunen en vieren. Meneer Donk heeft een stukje geschiedenis meegegeven. Meneer Snip heeft aangegeven, een kleine historie ook, historische opmerkingen, kan niet anders. Beide heren zijn historici, zo kan ik ze noemen. Verder is ook aangegeven hoe belangrijk Nigeria is. Nigeria, behalve dat, ja, 140 jaar geleden zijn we verhuisd, niet verhuisd. We zijn gedwongen geworden om van de rechteroever naar de linkeroever te komen. Het zijn de mensen, ik kan nog heugen dat mijn schoonmoeder me kon vertellen dat ze nog gras ging snijden of iets in die sector. En ze sprak over aan de overkant. Men noemde het ook wel het upper bilo of u weet, men hanteert allerlei woorden, meneer Molens zie ik knikken, upper bilo en dit deel werd dan lower bilo genoemd. Ik heb me altijd zitten afvragen, waarom zeggen die mensen bilo, bilo? Wat is dat in bilo? Terwijl het gewoon in het Engels bilo is. En u weet een aantal woorden hier in Nigeria, je schrikt soms wat dat is, maar het zijn gewoon afgeleide woorden van het Engels. Maar goed, we weten Nigeria reissector ontwikkelt belangrijke bijdrage, maar ik mag wel zeggen dat ook Nigeria vanaf de tijd van de plantage-economie een hele belangrijke bijdrage heeft geleverd in verschillende sectoren, totdat Nigeria naar deze kant, naar de linkeroever is gekomen, Nieuw Nigeria, sorry,
naar de linkeroever is gekomen en met name dus de bevolkingslandbouw is gaan ontwikkelen en met name de rijsteel. En u ziet wat de rijsteel, welke betekenis het heeft voor zowel district, Nikeri als Suriname en ook daarbuiten. Recentelijk wist een buitenlander mij nog te vertellen, je hebt geen idee waar men ook allemaal Surinaamse rijst eet. En het is voor mij toch wel een genoegen om hier te zijn en te zien van waar die rijst allemaal komt. Prijzenswaardig. Dat betekent, Nikeri levert een belangrijke bijdrage in de ontwikkeling van Suriname. Nikeri in 140 jaar is niet stil blijven staan. Behalve de rijstsector zien we dus dat tal van diensten zijn ontwikkeld en gevestigd in het district. Vandaag kunnen we zeggen dat in principe alle bankinstellingen, verzekeringsinstellingen in Nikeri te vinden zijn. Ook voor wat betreft het onderwijsgebeuren kunnen we zeggen dat vanaf het lager onderwijs, kleuter, lagere school, tot en met HBO-opleidingen we thans in Nikeri hebben. We hebben zelfs opleidingen ook van IOL hier, alleen een universiteit ontbreekt. Maar ja, universiteit kan je niet zomaar halen, je moet dan een aantal criteria voldoen. Maar dat heeft niet zin om een universiteit hier te plaatsen en je hebt geen docenten om het te kunnen runnen. Verder zien we ook wat betreft de gezondheidssector. Nikeri is ook heel vooruit gegaan. Wat eens als een streekziekenhuis Nikeri is ontstaan, begonnen met haar diensten, is vandaag, kan zeggen, een goed moderne medisch centrum geworden. Nagenoeg hebben we alle specialisaties hier. En niet lang geleden dan, hebben we een gloednieuwe gezondheidscentrum van de regionale gezondheidsdienst in gebruik mogen nemen. Die zeker tot 11 uur 's avonds ten dienste staat van de gemeenschap. Dat zijn allemaal ontwikkelingen. En ik kan niet stil blijven staan ook bij het feit dat vandaag Nikeri ook tal van televisie- en radiostations heeft. En dat betekent dat ook Nikeri buiten de grenzen van Nikeri nationaal, internationaal te zien en te beluisteren is. En daarom is meneer Mones ook een van onze mensen die een bijdrage levert met zijn Action News. Maar goed, beelden die ik niet eens in Nikeri heb kunnen zien, soms vanwege werkdruk of andere zaken, krijg ik telefoontjes, appberichten. Hey, dat gebeurt in Nikeri Saipsa. Dus dan doet het je goed om Nikeri zo te zien dat die bekendheid allemaal krijgt. Mijn oproep dan ook is, of voordat ik dat zeg, ik zeg met trots mogen wij ons Nikerianen noemen. De vorige sprekers hebben dat allemaal aangegeven, dat we trots mogen zijn, je blijft gewoon van Nikeri houden. Klopt meneer meneer Snip, ik ben alleen maar geboren in het district Suriname, nu grens Paramaribo, Wanica. Ik mocht alleen mezelf gelukkig prijzen dat ik met mijn ouders daar mocht zijn, dat ze me hebben opgevoed, dat ze mijn scholing hebben moeten laten genieten. En ik was nog niet eens afgestudeerd, ik was in mijn afstuderingsfase. En ik trouw met een Nikeriaan en verhuisde naar Nikeri. En ik ben hier gebleven. Dus, noa mama, ik ook elkaar niet, ik niet noa Nikeri. En ik heb Nikeri zien groeien en ontwikkelen. Ik heb eigenlijk ook voor wat betreft het onderwijs gebeuren, heb ik ook mijn uiterste best gedaan dat we opleidingen hier hebben kunnen krijgen. En ik ben meegegaan in dat alles. Nikerianen, nogmaals, 140 jaar, gefeliciteerd. U mag trots op zijn. En ik wil hiermee aangeven dat vele bezoekers Nikeri aandoen en ze blijven komen. En ik kan met zekerheid zeggen dat het onder andere aan onze gastvrijheid ligt. Er zullen ook andere zaken spelen, maar in het bijzonder denk ik dat het ook aan onze gastvrijheid ligt. En ik doe een beroep op de Nikerianen, blijft u altijd zo gastvriendelijk. En
Men vindt het gewoon mooi om hier te vertoeven. Men heeft een veilig gevoel. Men komt even relaxen, ontspannen uit de werkdrukte, stadsdrukte uit Paramaribo. We mogen onszelf ook zeggen dat we een tweede grote belangrijke stad zijn in Nigeria. We mogen onszelf ook zo noemen. En na 150 jaar nu Nigeria toe hoop ik dat we gezamenlijk en met vereende krachten meer ontwikkeling zullen brengen. In de trend van dat we meer ondernemers krijgen. U allen weten dat we een soort crisistijd hebben meegemaakt, maar Nigerianen, ze durven risico's te nemen, ze kijken waar en hoe ze toch zichzelf hoger op kunnen brengen. Ondernemingsgeest is aanwezig, ga u daarmee door. Er is een jong bedrijf die enkele dagen geleden met de waterproductie, drinkwaterproductie is begonnen in Nigeria. Ik wens zulke jonge ondernemers heel veel succes en wees u allen een voorbeeld voor de anderen, vooral de jonge ondernemers, om ook in andere sectoren behalve de landbouwsector te investeren. Tot slot wil ik dan ook aangeven dat we aan de vooravond staan van de Dag der Inheemsen en herdenking Javaanse immigratie. Ik wens u allen voor morgen een fijne, plezierige dag en een bezinningsvolle dag. Ook wil ik aan mijn moslimbroeders en zusters die maandag 12 augustus aanstaande Idul Adha vieren ook een Eid Mubarak toewensen. Nogmaals Nigerianen gefeliciteerd en